De Hoge Raad der Nederlanden. Neemt u plaats. Ik open deze terechtzitting. Vandaag doet de Hoge Raad uitspraak in de zaken 23868 van het land Aruba tegen Fundación Orgullo Aruba en belanghebbenden en in de zaak 23901 van het land Curaçao tegen Human Rights Caribbean Foundation en belanghebbenden. Ik verwelkom hier in de grote zittingszaal van de Hoge Raad in de eerste plaats namens het land Aruba de cassatieadvocaat-meester Hering, namens het land Aruba de cassatieadvocaat-meester Van Weerden en aan die zijde namens Fundación Orgullo Aruba en Human Rights Caribbean Foundation en belanghebbenden zie ik meester Vermeulen. Advocaat-meester, was het nou meneer Murray of meneer Wever? Dan ben ik het even kwijt. Neem me niet kwalijk. Ik heb u vorige keer horen pleiten natuurlijk. En ik neem aan meesters Kolenbrander en Den Blauwe die ook hebben meegewerkt aan schriftelijke toelichting in deze zaak. Sommigen van u zullen een lange reis hebben gemaakt om hier vandaag aanwezig te kunnen zijn. Wees welkom. Ik verwelkom ook andere belanghebbenden hier in de zaal. Goed dat u blijk geeft van uw belangstelling. En tot slot richt ik een woord van welkom aan degenen die deze terechtzitting volgen via livestream. In het bijzonder richt ik mij tot de belanghebbenden in Curaçao en Aruba. Wij zijn ver van elkaar verwijderd, maar dankzij de livestream op dit moment ook nauw met elkaar verbonden. Interesado non na Curaçao y Aruba, bon dia, un bombini na bosa tambe na audienza aquí. Ik zal zo direct niet de uitspraken van de Hoge Raad voorlezen, maar de tekst van het uitgebreide persbericht dat na afloop van deze terechtzitting op de website van de Hoge Raad zal verschijnen. En op die website zullen uiteraard ook de uitspraken van de Hoge Raad worden geplaatst. Dat zal dan zijn rond 2:15, als ik ben uitgesproken en de zitting heb gesloten. In Aruba en Curaçao kunnen op grond van de huidige wetgeving alleen een man en een vrouw met elkaar trouwen. In elk van beide landen is een belangenorganisatie samen met twee personen van gelijk geslacht die met elkaar willen trouwen, een procedure bij de rechter begonnen. Zij stellen dat het in strijd is met het discriminatieverbod. Dat is verankerd in internationale verdragen en in de staatsregelingen, de constituties van Aruba en Curaçao, dat personen van gelijk geslacht niet met elkaar kunnen trouwen en personen van verschillend geslacht wel. De inzet van de procedures is om het ook voor personen van gelijk geslacht mogelijk te maken om met elkaar te trouwen. Het gerecht in de eerste aanleg van Aruba heeft voor recht verklaard dat, zolang het huwelijk niet kan worden aangegaan door paren van gelijk geslacht, het niet aanbieden van een alternatief, zoals een geregistreerd partnerschap of andere rechtsfiguur, in strijd is met het recht op privé- en gezinsleven en het discriminatieverbod, zoals voorzien in het Europees Verdrag tot bescherming van de rechten van de mens. En dat het land Aruba daardoor onrechtmatig handelt jegens eiseressen. Het gerecht in de eerste aanleg van Curaçao heeft voor recht verklaard dat, in elk geval bij het ontbreken van een alternatief, zoals een geregistreerd partnerschap of vergelijkbare rechtsfiguur, de uitsluiting van paren van gelijk geslacht van het huwelijk in strijd is met artikel 3 van de staatsregeling van Curaçao en dat het land Curaçao door die uitsluiting onrechtmatig handelt jegens eiseressen. In hoger beroep oordeelde het gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en van Bonaire, Sint Eustatius en Saba in beide zaken dat de uitsluiting van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het discriminatieverbod. Dat is verankerd in de staatsregelingen van Aruba en Curaçao. Volgens het Hof is het geregistreerd partnerschap
dat in Aruba inmiddels was ingevoerd, geen volwaardig alternatief. Het huwelijk heeft volgens het Hof een intrinsieke, symbolische en emotionele waarde die uitstijgt boven het samenlevingscontract en het geregistreerd partnerschap. Het Hof heeft in aanmerking genomen dat de bezwaren van tegenstanders van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht veelal een godsdienstig fundament hebben. De vrijheid van godsdienst moet worden gewaarborgd, maar gaat volgens het Hof niet zo ver dat men de eigen godsdienstige normen en waarden kan opleggen aan een ander. Het Hof heeft vervolgens geoordeeld dat het niet buiten zijn rechtsvormende taak valt om zelf het huwelijk open te stellen voor personen van gelijk geslacht. Het heeft bepaald dat op het moment dat zijn uitspraken definitief worden, een huwelijk kan worden aangegaan door twee personen van verschillend of van gelijk geslacht en dat de ambtenaar van de burgerstand daaraan moet meewerken. Zowel Aruba als Curaçao heeft van deze beslissingen beroep in cassatie ingesteld bij de Hoge Raad. De landen hebben tijdens de terechtzitting op 10 november 2023 bij de Hoge Raad bevestigd dat zij zich neerleggen bij het oordeel van het gemeenschappelijk hof dat de uitsluiting van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het in hun staatsregelingen verankerde discriminatieverbod. Zij verzetten zich in cassatie wel tegen het oordeel van het hof dat de rechter het huwelijk kan openstellen voor personen van gelijk geslacht. Daarvoor hebben de landen elk een aantal argumenten aangevoerd. Beide landen menen dat het aan de wetgever is om de discriminatie op te heffen. Advocaat-generaal Snijders, hier ter rechterzijde van mij gezeten, adviseerde de Hoge Raad op 22 december 2023 om de uitspraken van het Hof in beide zaken in stand te laten. De Hoge Raad is van oordeel dat de uitspraken van het gemeenschappelijk hof in stand kunnen blijven. De Hoge Raad stelt voorop dat de rechter in een geval als hier aan de orde twee belangen tegen elkaar moet afwegen. Het belang dat aan betrokkenen direct effectieve rechtsbescherming kan worden geboden en het belang dat de rechter zich bij het ingrijpen in een wettelijke regeling terughoudend moet opstellen. In dit geval gaat het om discriminatie op grond van seksuele oriëntatie die betrokkenen belemmert in de vrijheid hun persoonlijke leven in te richten. Zij hebben er een zwaarwegend belang bij dat de discriminatie zo spoedig mogelijk wordt opgeheven. Daar staat tegenover dat de rechter, door zelf in het rechtstekort te voorzien, ingrijpt in een landsverordening. De rechter dient daarin terughoudend te zijn. Voor landsverordeningen geldt het primaat van de wetgever. De wetgever is in beginsel ook beter dan de rechter toegerust om te beoordelen welke aanpassingen nodig zijn om de discriminatie op te heffen. Bovendien is in een democratie het doorlopen van het wetgevingsproces, mede door de betrokkenheid van het parlement, van groot belang. Juist ook waar het gaat om maatschappelijk gevoelige kwesties. De Hoge Raad is van oordeel dat het gemeenschappelijk hof in dit geval heeft kunnen besluiten zelf het huwelijk open te stellen voor personen van gelijk geslacht. Het Hof heeft daarbij onder meer in aanmerking genomen dat het rechtstekort al geruime tijd bestaat, dat de rechtelijke ingreep technisch niet gecompliceerd is en dat de wijze waarop het huwelijk moet worden opengesteld voor personen van gelijk geslacht niet afhankelijk is van verder te maken keuzen van politieke aard. De landen hebben deze uitgangspunten in cassatie niet of niet met succes bestreden. Verder heeft het Hof het belang van rechtelijke terughoudendheid in de verhouding tot de wetgever onder ogen gezien. Het oordeel van het Hof komt erop neer dat het belang dat aan betrokkenen direct effectieve bescherming kan worden geboden, in dit geval zwaarder weegt. De uitspraak van de Hoge Raad betekent dat de uitspraken van het gemeenschappelijk hof definitief zijn en dat in Aruba en in Curaçao het huwelijk nu is opengesteld voor personen van gelijk geslacht. Dit stond niet in mijn tekst, maar ik kan me er iets bij voorstellen. Ik wilde zeggen dat ik ben gekomen aan het einde van het voorlezen van ons persbericht. Zoals gezegd, dat zult u zo meteen nog kunnen nalezen samen met de uitspraken van de Hoge Raad en de conclusie van de advocaat-generaal, maar die was al eerder gepubliceerd.
Ik kom aan het einde van deze terechtzitting. Ik zal zo meteen, als wij de zaal hebben verlaten, vragen om de livestream af te sluiten. Ik dank u voor uw belangstelling voor deze procedure en voor onze uitspraak. Ik wens u voor zover nodig een goede reis terug naar huis. Dat zal een lange reis kunnen zijn. En ik dank u voor uw aanwezigheid en sluit hierbij de zitting.